Zeg, boeken zijn band even op een roemje. Boeken, jongen. Nou, leuk klusje weer. Leuk klusje weer, jongen. Ah ja, als dochter van een hovenier mag je dit herkennen natuurlijk. Maar ik heb wel heel eerlijk zeggen, het is net mijn hobby. Een naaierdij, een naaivlag. Ik ga hier een onderlinge wedstrijd. En dat vind ik heel leuk. Dus, Let me zien wat zin ik hoor. daar ga ik heen. Onvermidje. Nou, goeie. Nou, zaken hier hiepening al even die. Goeiemorgen. Een naaierij, een naaivlag. Zaken is even naar het voetbalveld, naar Broekster Boys. Hij gaat er een onderlinge wedstrijd. Hier hebben we super zin in. Ik geloof wel echt dat voetbal echt zijn ding is. Dus nee, dat is wel een goede stap geweest. Hij had nou zijn A-diploma, dus als er aan zijn B gaat, dan kan er hem helemaal stoot op het voetbal. En verder, Elke is hier bij ons. Paak Elke, die helpt Jelke met het hoers. En ik zal even, ik krijg visite van tante Anne, mijn Tess. Dus dat is hartstikke gezellig. Tess is een paar weekjes ouder als Ildo. Dus even het verschil zien. Dat is altijd wel leuk. Wat kan die en hoe groot is die en hoe sfeer is die. Dus ik ben heel nieuwsgierig hoe het maar bij de vrouw Wilkoor liekt en gaat. En ik wil eigenlijk van de middag nog even bij ons in de tuin onderslag. Want nou ja, hoe gaat er dus wel een dikke bende van maken. En misschien wat plantjes hellen. Als er nog wat iepen is vanmiddag. Werd ik zo heen, want dat is natuurlijk ook maar de vraag. Maar even wat plantjes hellen, even wat alles een beetje onveegen. Eventjes. Eigenlijk al ben het verbouwen, want dan heb je wel gauw een prutte bende. Hè? Dus het wordt net zo netjes op het oren hier, maar dat het van eigen eventjes wat likt. Dus dat is eigenlijk mijn doel. Nou, ik ben heel nieuwsgierig dat het slagen gaat, want er rent eigenlijk nooit een dag zoals plant als mem zijnde. Dan komt dit er nog even tussen of dat, of vind je dit weer uit of dat. Of komt hij naar visite, wat hartstikke leuk is. Maar ja, we zullen zien wat de dag brengt. Ik neem je met mij. Hallo, goeiemorgen. Ga je hem alweer zin in wat? Mooi zo. Even de beestjes. Hey piekjes. Zo. Nou, nog wat wetter voor je mee. Nog wat wetter voor je. Zo. Doe knietjes. Morgen papies. Doei. Zeker zaken werkt voetbal in Helly. Nou zaken, hoe gaat het met voetbal? Ja? Goed. Ja? We gaan 4 jouwer won. Ja. 4 jouwer won. En wie was je toen in 10? Rolf-Jan, Gerard, Gerben, Niek. En je hebt dus Hessel. een mixte groep, zeg maar. De Ja. wat oudere jongens, dus zie je toen bij in de groep. Ja. Wat leuk. Nee. En wat woest toen nou graag? Maar Rolf-Jan wordt Bij Robert Jan Bartje. Nou, zullen we zien of we dat regelen kunnen. Ja. En dan van de midden, hè? Want van de morgen komt tante Anne met Tess. Ja? Ja? Zeg, boeken zijn band even op een roemje. Boeken, jongen. Nou, leuk klusje weer. Leuk klusje weer, jongen. Ah ja, als dochter van een hovenier mag je dit herkennen natuurlijk. Maar ik heb wel heel eerlijk zeggen, het is net mijn hobby. Nou ja, nou hoop ik dat het er is bloot. Ik vooral als ik aan de neeplantjes erin heb. Maar dit is wel opret. Goedemorgen. Ik ben hier even de ontklussen op de nationale klusdag. Nou, dan zet je in het shirt. Het begint met warm te krijgen. Langzamerhand, beetje bij beetje, dan krijgen we al het hout erop. Hier mag nog wat op. Maar het begint al wat te worden. Gulokkig. Zo denk je. Met die man. Wat doe je dat? Hoe gaat het? Ja, wel goed. Mooi. Zo, hier hebben we ook alweer alles erop. Wat speakers erin. En zo pielen we sneus wat om nou.
Ik breng zaken naar Roelf-Jan en ik ga zelf even om wat bloempjes verboeten. Ja? Oké, doei. Daar is haar. Die is al bij de auto. Doei. Op naar Roelf-Jan. Zaken had de nerfguns mij. Let eens zien, wat hast al je mij, Zaken? Dit is dicht. Oh, nou laat me eens even zien. Doe de jas maar in de auto. Laat me even zien, wat hast al je mij? Wat hast al je mij? Rit heeft het even. Ja, lekker hoor. Tada! De grutte hast mij. Ja, en de een liedje. En nog een blitzer. Nou, die is ook net heel liet. En paaltjes, denk. Ja. Ja. Leuk man, ik heb hem lekker even nerven. Hè? Leuk. Hast de tas? Wat heb ik het? Was de jas mij of net? Nee. Nee? Dat is wel lekker waar. Ik net in de hoesdel lezen voor de zekerheid? Nee? Vind ik wel lekker. Kom maar door de dik. Even, komt er wat oor. Ja, Er komt nog een auto, hoor. Even wacht. Even op Oh, jou. shit. Heel veel op skillen zo. Skiller is cool, hè? Die op skills, die is... Leuk, hè? Nou, een dikke tuut. Nou, Dat leven. Want hoor een keer. Hoor een keer. Want aanstek. Want aanstek. maar ik weet niet. Nou, dat is wel leuk. Oké, dan. Ja? Dan komt naar hier dat. Hey, doei. Dus even zien wat we hier van moois gaan. Nou, even de kofferbak leeg, denk ik. Eens even zien. Ja, dit is wel heel leuk. Ja. Dus even de kofferbak een beetje romaatje. Kan ik daarin zetten. Nou, ziet dat er net gezellig uit. Ik ga er nog eens zien. Het mooiste is natuurlijk om dan uit eigen dorp wat te hebben. Dat vind ik dan altijd wel leuk. Hey, met de plaatselijke bedrijven en toch wat stiepje vind ik altijd. Dus plantjes uit de plaatselijke foragehandel wij. Yay. Even zien of ik bij nog wat potgroen scoren kan. Dat ga ik in één bak zetten nog wel wat. Ik ken het wel in, maar oh werkelijk echt wel in zijn grutten. Oké. Die laat ik jou wel even tellen. Ja, ik bedoel, waarom moeilijk doen het makkelijk kan. Ja, één pot met nog potgroen in en één met wat bier en wat verse. Nou, jou kan helemaal even. Nou, alleen maar spulletjes de blombakken en een schiermaatje. Ach, Ildo is ook wekker worden. Hé, Wiefke. Wie is toen wekker? Hoi, is dus lekker koest. Ja. Hoi, was bij mij stingen? Kom maar. Dat is bij mij stingen. Heb het hier. Die kan wel een beetje. Oh jongen, het is lekker warm. Zo. Oh, dat eruit. Zijn boeken die shirt even hoe het mat. Van mij wist hoe het mat boeken. En daarna mooi het nice spul erin. Wat wil je er dan? Wat wil je stuk vertellen? Dat is hier van moois. Die is mooi. Wauw. Ja, en wat even het wel even. Wowies, dit is mooi op tafel. Misschien wat er nog wel 1 of 12 trouwens.
Lekkere vieze handjes. Van mij ben ik klaar. Alles naar een oorvegen te plakken en dan show ik je hem samen hoe het worden is. Zo, die daar. En nou eerst wat drinken. Nou weer even tijd voor die Ilda. Ja? Krijg je wat lekkers van mij? Oh ja, ik hier nog bloempjes halen. Van tante Afine, die is mooi eetje. Ja. Leuk. Hey, vond je het nou een leuke vlog? Abonneer je. En zet blauw toen kom heen. En via het net de chill app te downloaden voor op die tablet als op die telefoon. Hey, tot een keer. Doei!